Klinkt dan en daver je vier in het roen. In arene om Frieske groen. Klinkt dan en daver je vier in het roen. In arene om Frieske groen. Goed zweek, jongen, klas hoor. Dat is orentaal. De beul is ervoor. Hey, goed. Die is er. Hallo Anne. Mijn dorp aan het kanaal. Heeft Roederen. Foppe de Haan wordt geboren in Lippenhuizen, Friesland. Na zijn opleiding tot onderwijzer wordt hij voetbaltrainer. Hij wordt vooral bekend als coach van sportclub Heerenveen, waar hij vele triomfen mee viert. In 2004 neemt hij officieel afscheid, maar hij is als adviseur nog altijd aan de club verbonden. Foppe heeft met me afgesproken in natuurgebied De Delen, midden in Friesland. Dit is een plek die voor Foppe alles wat Fries is belichaamt. Hier voel je de verbinding met de natuur. Je bent heel dicht bij de natuur, heel dicht bij laten we zeggen, hier heb je de pompenblaren, je kan het aan de grond zien. Nou heb je het over pompenblaren. Ja. Is er een relatie tussen het landschap en de Friese taal? Ja, dat is er absoluut. Ja? Dus ik denk dat de taal een hele hoop heeft met mensen te maken, maar heeft ook met waar mensen leven en wonen te maken. Dus het Fries is wel een beetje, laten we zeggen, is soms wat kort af, maar heeft ook hele mooie uitdrukkingen wat er steeds op de Elfsteentocht gebeurt, van het dier oren. Ja. Iedereen snapt het. En iedereen weet waar het over gaat. En iedereen weet waarover, maar de Fries is een mooie taal. Het zingt een beetje en het past mooi bij het landschap, vind ik. Fries vind ik een mooiere taal dan Nederlands bijvoorbeeld. Want? Ja, omdat ik Fries ben. Dat is te makkelijk, dat is te makkelijk. Ja, maar dat is het gevoel misschien. Ja, dat is het gevoel. Maar in de Friese taal zit meer gevoel. Betekent dat ook dat je je makkelijker kunt uitdrukken in het Fries? Ik wel. Ja? Nou ja, mijn vrouw en ik praten altijd Fries tegen elkaar. Dus ik heb moeite, en zij ook, net zo hard, net zo goed, als we dus... Stel dat jij bij ons op visite bent, dan praten we natuurlijk Nederlands, want wij zijn fatsoenlijke mensen. Ja, dat wel. Ja. Maar ik voel me met haar, en dat vind ik het vreemd om tegen haar Nederlands te spreken. En andersom vindt zij dat naar mij toe ook, omdat we altijd gewend zijn om Fries te praten. Dus in het Fries kunnen we ons toch beter uiten, beter uitdrukken. Of we voelen ons meer op ons gemak. Wat gebeurt er dan? Ja, dat heb je, dat weet ik niet. Dat is natuurlijk ook emotie, gevoel. Ja? Dus als het heel dichtbij je komt, als het emotioneel wordt of zo, dan kan je het beste. In het Fries, je moeder heeft Fries tegen je gepraat, toen je baby was, zal ik maar zeggen. En dat heb je dus meegenomen. Dus dat zit heel diep in je, denk ik. Dus op het moment dat je die taal praat, speelt dat altijd ergens achter in je hoofd een rol, of in je emotie een rol. In je hart, ja. Ja, dus dit ben jij en dat hoort bij jou en zo uit je. Dat is ook heel mooi, want als je dat vertelt, sta je ook de hele tijd zo te doen. Je staat je lichaam mee te pakken. Ja, dat voel je in je buik bij wijze van spreken. Ja, hè? Ja, nou, het is van jou. Wat is nou eigenlijk het DNA van een Fries dan? Ik denk dat een Fries redelijk trots is. Trots op Friesland, trots op zijn taal en zijn eigenheid. Ik denk dat het heel belangrijk is. Ik vind het mooiste voorbeeld de voetbalclub Heerenveen. Daar ben ik ook razend trots op. Maar als je keek hoe het was en als je keek hoe zich dat ontwikkeld heeft. En dat is gewoon gekomen omdat we er trots op waren en we vonden dat we ook wilden laten zien dat wij ook op dat niveau konden spelen. En niet een eerste divisieclub, nee, wij willen toen bij de subtop van Nederland en nu horen we bij de top van Nederland. Dat willen we bereiken. Nou, en dat hoeft niet per se alleen met Friezen. Nee, als de entourage met Fries is, als het beeld wat erbij hoort moet Fries zijn. Maar die jongens die voetballen, ja, die mogen ook uit Scandinavië komen. Als ze zich maar thuis voelen, bij wijze van spreken. Als ze maar weten dat dit een apart stukje Nederland is. En dat hebben we op een fantastische manier bewerkstelligd.
Toen ze me vroegen of er ergens iets beschreven was wat mijn gevoel, laten we zeggen, over de taal, over Friesland aardig weergaat, toen kwam ik terecht bij, dat had ik wel eens vaker gelezen, een gedicht van Ed Hoornik. Het staat in Leeuwarden in een poëzieroute in een tegel. Onderweg kom je tegen als je gaat wandelen door de stad. En dat vind ik eigenlijk wel heel mooi. Niet in mijn dorpen en mijn 11 steden, niet in mijn meren en mijn heerlijkheden ben ik het meest mijzelf. Maar in mijn taal, het instrument waardoor ik ademhaal. Nou, zo voel ik het dus ook. Hij heeft precies onder woorden gebracht wat ik voel. De Friezen zijn berentrots op hun taal. En die is ook als officiële taal erkend. Voor andere streektalen of dialecten geldt dat niet. Waarom eigenlijk niet? Mark van Oostendorp, taalkundige bij het Meertens Instituut in Amsterdam, vertelt me waarom. Dat is uiteindelijk alleen maar een politieke kwestie. Dus de Friezen die zullen dat ontkennen. Die zeggen, ja, we hebben de taal met de oudste wortels en allemaal van dat soort argumenten. Dat is waar tot op zekere hoogte, maar het Fries is zo lang al in contact geweest met het Nederlands dat het daar zo enorm op is gaan lijken dat het ook geen taal zou kunnen zijn. Waarom is het wel een taal? Eigenlijk omdat die Friezen al in de 19e eeuw zijn begonnen om daarvoor te gaan strijden. Om te gaan zeggen, wij hebben een eigen taal, wij maken onze eigen woordenboek, we stellen onze eigen grammatica op. We hadden in de 17e eeuw al dichters en die beschouwen wij als belangrijke dragers van onze cultuur. En dus willen wij meer rechten hebben. In de politiek wordt dat nu als volkomen normaal beschouwd dat het Fries een aparte taal is. En eigenlijk iedereen zegt het ook altijd. Dat is het enige wat er gebeurd is. Als Nederland dat zou willen, als we dat met z'n allen zouden willen, zouden we ook het Neder-Saxisch die rechten kunnen geven. Zouden we ook het Limburgs die rechten kunnen geven. Zouden we het Zeeuws die rechten kunnen geven. Als de Nederlandse regering gaat zeggen, we beschouwen het dialect van het westen van Assen als een aparte taal en de rest niet, dan is dat dus een aparte taal vanaf dat moment. Veel mensen, zoals Foppe de Haan, zijn trots op hun streektaal of dialect. Maar er zijn er ook die zich ervoor schamen. Ze vinden de taal waarmee ze zijn opgevoed lelijk en willen ervan af. Zoals Madeleine Daup. Ze woont nu in Amsterdam, maar ze komt uit Helmond. Het Helmonds accent heb ik nooit mooi gevonden. Nooit. Ik vind Helmonds lelijk, omdat ik vind het absoluut niet mooi als je achter in de keel praat. Dus Helmonds is heel erg, je laat woorden heel lang klinken. Dan ga je een beetje zo praten. En ik vind Helmonds vind ik een beetje zo uitgezakt of ingezakt. Dan zit ik zelf een beetje zo, ja. Dat vind ik ook niet zo mooi mee. Dat associeer ik er ook mee. En er zijn ook woorden die ik heel lelijk vind. Zeggen ze niet misschien, maar bekend. En mensen zeggen ook, ik ben net aangereden. Als je in Amsterdam zegt, ik ben net aangereden, dan denken mensen dat je een ongeluk hebt gehad. Maar je bent helemaal niet aangereden, je bent net vertrokken, wil je dan zeggen. Ik vind het eigenlijk best wel een compliment als mensen zeggen, hè, kom jij uit Brabant? Oh, daar kan ik helemaal niks van horen. Om Madeleine op andere gedachten te brengen heb ik een afspraak geregeld met Wim Daniels, taalkundige en stadsdichter van Helmond. Hij begrijpt dat het Helmond soms wat hard overkomt, maar Wim vindt het wel een mooi dialect. Hi. Hi. Madeleine. Ja, inderdaad, Wim. Madeleine, ben je een echte Helmondse? Ik ben hier opgegroeid, ja. Ja, dat is toch wel heel bijzonder. Waarom vind je het Helmonds geen mooi dialect? Ik vind het mooier als je meer voor in je mond praat dan zo achterin. En Helmonds vind ik heel erg achter in je keel. Oh, het is dus niet zo dat je per se achter in de keel wordt gesproken, dat denk ik zelf niet. Maar het Helmonds heeft heel langgerekte klanken. Hij, dat is hi, dat is echt heel langgerekt. En we hebben ook een hele diepe, een donkere oi-klank en ook wel een ai-klank. Freud, zeggen wij bijvoorbeeld. En dan hebben we ook nog een scherpe SK-klank, waar je dus in het algemeen Nederlands SCH hebt. SCH is iets glijdender dan SK, dat zet meteen een scherp randje aan die taal. Maar als mensen wat langer kennis maken met het Helmonds dialect, dan zien ze ook de warmte die opklinkt achter de woorden. En ook in de klanken die het Helmonds heeft. En je merkt dan ook dat mensen zeggen, als ik in Helmond ben, dan voel ik me altijd heel snel op mijn gemak. En dat komt onder andere door die taal, die als een warm bad om je heen voelt. Terwijl als je erin stapt, denk je, die is veel te heet. Dat is veel te heet. Maar dat wordt heel snel een heel warm bad, zelfs met een beetje schuim erbij. Maar hoe bedoel je dat je het Helmondse dialect
warm vind. Ik vind het helemaal niet warm namelijk. Nee, maar dat is dus de eerste indruk die het Helmonds maakt. Ik heb er ook een gedicht over geschreven. Ik heb hier 2 boeken, het Helmonds woordenboek en Helmond gedichten. Die ga ik jou zo meteen geven, omdat ik niet denk dat ik jou in een paar minuten ervan kan overtuigen dat het Helmonds misschien toch wel het allerhartelijkste dialect van Nederland is. Want Helmond is wel een hartelijk dialect. Maar in dat gedicht heb ik wel aangegeven, misschien toch wel jouw gevoel, dat je wel van die taal even kunt schrikken als je hem hoort. Maar als je langer bij stilstaat, dan wordt dat heel anders. Luister goed. Helmonds. De taal laat je schrikken als je een vreemde bent. En voor het eerst die klanken hoort, een diepe oi, een lange ai en ook skool, skip en skuur. Je denkt misschien dat je iets verkeerds hebt gedaan. Iets hebt miszegd of dat de spreker boos is op het bestaan. Maar zo is het niet. In deze taal vallen ruwheid en warmte samen. Je bent van harte welkom, je kunt aanschuiven, maar wacht niet op een zacht woord. De taal is van een hartelijke hartvochtigheid die je stevig wil omarmen. Vlucht daarom niet, maar ontspan en luister naar het zoets van dit kabaal. Ik zie toch in je ogen dat je al een klein beetje overtuigd bent. Oh, dat ik omraak. Ja? Ja. Terug in Friesland. Foppe is nog steeds verbonden aan zijn club Heerenveen. Hij organiseert al jaren Friese rondjes. Nieuwe spelers bekendmaken met Friesland. De tradities, het landschap, maar vooral de taal. Er is een periode geweest, toen gingen er heel veel spelers weg, een stuk of 14. En er kwamen er 16 voor terug. En dat waren bijna allemaal buitenlanders. Dus die kwamen uit Finland, uit Zweden, uit Roemenië, uit Nigerië. Nou, en toen dacht ik van, waarom zijn die jongens hier? En die zijn hier om te voetballen, dat is het belangrijkste. Die moeten goed voetballen, maar die moeten ook wat gevoel bij onze wereld krijgen. Dus bij Heerenveen. En dan weet je dus waarvoor je voetbalt. Ze moeten Friesland leren kennen. Ja, vind ik wel. Ja. En de taal? Wat voor rol speelt de taal? Want als je het Fries volkslied zingt, ja. Maar verwacht je ook dat ze Fries gaan praten? Nou, sommige jongens vonden dat wel leuk. Een type als Thomasson, Jon Thomasson, die had altijd Friese woordjes. Zijn er nou ook typische uitdrukkingen in het Fries die je als speler zou moeten kennen? Nee. Voetbaltaal is universeel. Ja, maar ik kan me voorstellen dat je ook wel wil weten wat ze in het Fries vanaf de tribune naar je roepen, of niet? Ja. Als iemand heel sloom is, dan zullen ze wel een keer, kom op, sloegen. Sloegen, ik lijkt dat je dat moet kunnen begrijpen. Ja. Gerrit, kent of uitdrukkingen die ze razen in het veld? De beurlig ervoor. Oh ja, de beurlig ervoor, dat is wel een goeie. De beurlig ervoor. De beurlig, dat is, je werkt met je lijf. Hè? Een hinder heeft een sterke beurlig. Hè? Dus de beurlig ervoor betekent van, kom op, alles wat je hebt moet je geven. Praat je al een beetje Fries? Ik kan tot 10 tellen. Doe eens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wat is voor jou Friesland? Friesland, ik kom zelf uit een grote stad, uit Antwerpen. Antwerpen, ja. Ja, en Friesland. Voor mij in het begin was het echt wel een beetje aanpassen. Dat zeker een verschil is met België. Ja. De mensen hier veel directer zijn, veel opener. Wat praat je zelf aan Fries? Lekker koesen. Lekker koesen? Ja, is slapen. Oh, dat is slapen? Ja. Oh, oké. Bij die kennismaking horen ook de Friese oersporten, zoals het viereljeppen. Nou, dank u. Zullen we eens even kijken hoe het gaat? In de arena. Hey jongens, dit kan wel joh. Ja, dus hier kunnen we het zo wel eens proberen. Ja, wat kan het opzij. Dat soort dingen. Ja. Maar dat komt wel goed. Ja, ik ga echt niet. Oh ja, dat hoor je. Hop. Ah, gaat goed, Menno. Prachtig, jongen. Zou je het dan wel doen, Johan? Tuurlijk doe ik het. Komt de beer ervoor. Hey! Prachtig, kerel. Helemaal goed. Je voelt je ook meteen Fries, Foppe, zo. Nee, ja, je voelt je vliegen, hè? Weet je hoe wij dat vroeger noemden toen we klein waren? Dat deden we het ook zo. En dan met een stok en dan zo tussen je benen kultje brengen. Kultje brengen? Ja, weet je wat een kul is? Nou? Dat is je lul en die breek je. Ja, de rest kunnen we invullen, ja. Het Fries waar Foppe zo trots op is de officiële tweede taal van de provincie Friesland.
Aan het Meertens Instituut onderzoeken taalkundigen deze en andere streektalen en dialecten. Wetenschappers doen dat al sinds het begin van de vorige eeuw. Mark van Oostendorp verhaalt uit de oude doos. In deze doos daar zit materiaal van de beroemdste dialectonderzoeker van Nederland waarschijnlijk wel. Dat was Jacques van Ginneke. Hij schafte apparaten aan waar je in kon praten. Je kon praten in een horentje en dan werd er roet op papierstroken gespoten terwijl je sprak. En daar zien we hier voorbeelden van. Dit is de klinker E. En zo had hij ook een strook gemaakt voor de letter A, dat is deze. En door die twee stroken met elkaar te vergelijken kon je dus iets leren over het verschil tussen de E en de A. De E klinkt anders dan de A, dat weten we, maar hoe komt het nou precies? Waar ligt dat nou aan? En als je dat dan weer zou weten, dan zou je weer kunnen begrijpen hoe in dialecten die klanken maken ergens tussen de E en de A in. A. Hoe dat dan precies klinkt en hoe ze dat precies doen. Het was een tijd, 100 jaar geleden, het begin van de 20e eeuw, dat er eigenlijk 3 dingen bij elkaar kwamen. Aan de ene kant had je nieuwe techniek, zoals dit, die het opeens mogelijk maakte om niet alleen maar dingen op te schrijven die mensen zeiden, maar het ook echt op te nemen, dat geluid echt te vangen. En dat werd ontdekt. Dat werd ook ontdekt door die taalkundigen. Want wat was er nou ook nog aan de gang? Die taalkundigen die gingen net toevallig op dat moment over van geïnteresseerd zijn in het officiële taal, de mooie taal, de hoge taal, de taal van de hogere klasse, het officiële standaard Nederlands, naar ook geïnteresseerd zijn in dialecten. En er was er nog iets, en dat is dat ze opeens meteen, terwijl ze belangstelling kregen voor de dialecten, raakten ze bang dat die dialecten misschien wel aan het verdwijnen zouden zijn, juist ook door de standaardtaal. In de jaren 30 begonnen ze geïnteresseerd te raken, vooral ook met z'n allen, in één bepaald gebied, namelijk het gebied rondom de Zuiderzee. En dus gingen ze onderzoek doen in Volendam, in Wieringen en op Urk. En waarom waren ze daar zo in geïnteresseerd? Ze hadden het idee dat daar de kern lag van Nederland. Dat dat het echte Nederlandse oervolk was. En dat ook de taal die daar gesproken werd, die bijvoorbeeld op Urk gesproken werd, dat dat de oertaal was van Nederland. En dat je door die taal te onderzoeken dus veel zou kunnen achterhalen over hoe het Nederlands vroeger was. Maar niet alleen die taal te onderzoeken, maar ook gingen ze die mensen helemaal meten. Ze gingen hun schedels meten, omdat ze dachten dat zijn dus de oer-Nederlanders. Dan weten we hoe de oer-Nederlanders eruit hebben gezien. En hier zie je een jongen die ook een verschrikkelijk apparaat op zijn mond geschroefd heeft gekregen om niet alleen maar precies te kunnen achterhalen hoe hij praat, wat voor een klank er uit zijn mond komt, maar ook hoe hij zijn mond beweegt. Dus wat hij doet met zijn kaak en misschien ook wel met zijn wangen. Maar hij dacht bijvoorbeeld dat de reden waarom Zeeuwen ja zeggen in plaats van ja is omdat als je ja zegt, dan doe je je mond niet zo wijd open als wanneer je ja zegt. En in Zeeland waait het altijd heel erg hard. Dus als je ja zou zeggen, dan waait de wind de hele tijd je mond binnen. Dus die Zeeuwen zijn verstandiger dan dat. En die zeggen dus yeah. Nou, dat soort hypotheses bracht men naar voren. En dat kon je dus prachtig dan gaan meten met dit soort apparaten. In deze doos hebben we een aantal van het soort kapjes die waren bedoeld om geluid op te nemen. Dit ziet eruit alsof je in de Eerste Wereldoorlog gaat meevechten. Dat zet je ook op je mond. Waarschijnlijk andersom. Op je mond. En op een natuurlijke manier praten gaat natuurlijk niet. Dat is lijkt me al een van de problemen van het soort onderzoek. Dialect spreek je meestal in het dagelijks leven, in de kroeg. En niet echt in officiële omstandigheden. Als je nu mensen zo'n kapje op hun neus en mond zet en zegt, ga jij eens even natuurlijk praten, dan komt er niet heel veel natuurlijk geluid uit. Opnemen kun je nu natuurlijk heel makkelijk. Ik neem soms mijn iPhone mee en leg hem op tafel en neem op wat er gezegd wordt. En de kwaliteit daarvan is redelijk goed. Vroeger ging dat niet zo makkelijk en je kon ook niet die mensen van Urk allemaal naar Amsterdam halen. Dat was ook te ingewikkeld, dus je moest er naartoe. Dus ze hadden draagbare opnameapparaten nodig. En een vroege versie daarvan is deze. Dat is nog een heel mooi exemplaar. Is helemaal mechanisch, werkt zonder elektriciteit. Hier kon je mee
afspelen. Je kon ermee opnemen. Als we er zo in praten, dan werd de naald die hierin zat, die werd bewogen en die ging over die rol heen. Op die rol, dat was een wasrol. Ik heb hier een voorbeeld van zo'n wasrol. Een wasrol waar dus een groeve in werd gezet en zo werd dat geluid opgenomen. Dit is een echte wasrol van het onderzoek in Urk. Dus meneer Kofferman, K.J. Kofferman, misschien heeft hij nog familie in Urk. Nou ja, we weten nu hoe het klinkt, namelijk als volgt. Hoi wat in het hoi wat in mijn natie, dan is het verslaat. En wat verslaat? Dit is... Een dialect of streektaal zit dus niet letterlijk in je genen. Maar voor Foppe voelt het wel zo. Ik keer nog eens terug naar Friesland om het Friese gevoel mee te krijgen, waarin voor Foppe alles samenkomt. Een thuiswedstrijd van Heerenveen. Waar Foppe natuurlijk bij is, met zijn kleinkinderen. Ik zit bij de geluidsinstallatie. Oké. Ja. Nou, zit ik hier zitten. Moet je eigenlijk Fries zijn om fan te zijn van Heerenveen? Nee hoor. Er zijn heel veel buitenvriezen, zou ik maar zeggen, die fans zijn van Heerenveen. Om het echt te begrijpen moet je een Fries zijn. Daar heb je het weer, hè? Als je het echt wil begrijpen. Ja, natuurlijk. Jongens, jullie zijn de kleinkinderen van Foppe, maar jullie praten ook Fries, hè? En waar woon je? Pieterveen. Maar niet, dat is niet in Friesland. Nee, dat is in Drenthe. Oké, maar je praat nog wel Fries? Jawel. Alleen als je hier bent of ook als je in Drenthe bent? Ook als ik in Drenthe ben met onze ouders. Oh, met jullie ouders? Ja, gewoon de taal thuis en met de familie. Dus als je met familie bent, praat je Fries? Ja. Nou heb ik net heel even met je kleinzoons gepraat. Ja. Wonen inmiddels in Drenthe. Ja, maar praten nog steeds Fries thuis. Ja, dat is mooi hè? Mooi hè? Ja. Ja, is dat belangrijk? Vind je dat belangrijk dat zij dat ook blijven doen? Ja, nou ja, kijk, onze dochter en onze schoonzoon zijn ook hartstikke Fries. En dus die uiten zich het beste naar elkaar toe op het Fries. Dus dan is het automatisch dat ze dat de kinderen ook leren. Is het dan eigenlijk zo, eens een Fries, altijd een Fries? Ja, nou dat zou best wel eens kunnen. Hè? Dus ik was vanmiddag, moest ik tussendoor even naar Utrecht. Ja. En daar kwam ik een man tegen en die komt uit Friesland. En die zei van, als ik Friesland binnenrijd en ik moet voor de zaken wat doen, dan maak ik een rondje en ik kijk naar de lucht en ik kijk naar het land en denk van ja, hier hoor ik thuis. Nou, en zo is het ook volgens mij. En zo blijft het ook? Zo blijft het ook.